20 graden en een zinsje erbij. En wat is er dan mooier om gewoon even lekker dwanen te wezen in de tuin? Mooi voort, Maïsa. Ik ben aan die appels ziek. Ik dacht, het waar is nog lekker. Die appels bedekken nou. En er komt in het weekend ook wel wat rein. Ik dacht, ze maar uit. Ja, want is dit het perfecte waar om nou hiermee dwanen te wezen? Nou ja, het is nu al 20 graden. Wat wil je nog meer? Dan is als je dwanen bent 30 graden is de heat. En dit is ideaal waar. Ja, en hoe grut is jouw stekje hier een beetje? Nou, ik heb hier 6 ikkers. Dus het is redelijk grut. Maar ik vind het mooi werk. Dus het is al liefhebberij. Het is een hobby. Ja, wat maakt dat werk zo mooi? Nou, dat je boeten bent in de natuur. Dat is, het is een heel mooi plak hier. De volkstuin hier. Ja, voor de sociale contacten. En het vrotten in de groen. Dat vond ik altijd machtig mooi voor. En ITO ook wel eens wat van de eigen tuin? Nou, alles eten we eigenlijk van eigen tuin. Dus pompoenen, appels, wortels, siepels. En we ook wel wat doet. Dus niks wordt voortgooid. Nee, daar wordt niks voor het gooid. Nee. Wij doen net al voedsel verspillen.